een hout stond. Terre. Filmpje. Op het International Norwegian Film Festival in Haugesund hebben ze een filmmarkt en dat heet de New Nordic Films. En daar vertonen ze in een paar dagen tiert eigenlijk een hele mooie selectie naar Scandinavische films. En dat is van belang voor het festival. Het begon alle jaar in Jontje 76, het eerste Fries filmfestival. Trodde hier in Hinnen groeide het starig aan uit tot een vijfdaags festival met een eigen gezicht. Het Noordelijk Filmfestival belibbert dit jaar zijn 40ste editie. Er is natuurlijk een paar hele grote festivals als Rotterdam en Utrecht en Amsterdam met ITVA. En dat zijn festivals waar wij ons net onkennen meten of wollen meten. Dat is echt een orenslag, grutter. Zou veel dit voor u een kloppend verhaal om u op dat noorden te profileren? En dat jouwt je als festival een soort van smoel en iets van meis die onderscheidt van andere festivals en wat die interessant maakt ten opzichte van oren en uniek. Het is een betwist verhaal. Martin Edward Mortensen, een bakker uit de buurt van Haugesund, zou de huid wezen van Marilyn Monroe. In elk geval is het tamelijk ironisch dat deze icoon juist jistjit, want de Nordic cinema stiet heeks op die films uit Hollywood. Het voelt wel als gewoon een beetje thuiskomen in de festivalwereld. Ja. Dat je er een beetje wist binnen al. Ja, dat je weer alle feestjes plak in vinden en waar de films draaid worden. Maar Genau is dus accreditatie op wel. Ja. Anders kon men nergens zien. Nou, ik denk dat wij makkelijker ons kunnen vereenzelvigen met die Scandinavische cultuur. Omdat dat dichter bij ons staat, met name in het noorden van Nederland. Waardoor we geraakt worden door die herkenning. Adwin de Kluivert schreeuwt in zijn boek Het gedroomde Noorden over de ontdekkingsreizigers die op zoek gingen naar het hege noorden. Dat noorden liet al zo'n oude Grieken te dromen in projecties van mensen uit zuidelijke streken. Door de eeuwen heen wordt dat noorden iedere keer op een andere manier ingevuld. Er is niet één idee of één allesomvattende wereldbeeld van het noorden. Het was sowieso een heel leeg gebied, dus dat moet je bijna zien als een leeg doek. En op dat lege doek kun je allerlei ideeën projecteren. We stonden net alleen nog films uit IJsland, Noorwegen, Zweden, Finland, Denemarken. Maar we pakken ik de Baltische Staten erbij. En films uit bijvoorbeeld Ierland, Schotland, films uit Nederland natuurlijk. Dus het is meer een soort van breed kustgebied. Als ik een mooi film uit Griekenland zag, dan selecteer ik die ik. En Faroe-eiland, ja. Het is meer een soort van... Noordelijk halfrond bijna, waar we op focussen. En het is wel interessant om te zien hoeveel diversiteit er eigenlijk in zit. Nou, we gaan nu in première van een televisieserie. En wat goed is, komen hier straks de gasten, dus de acteurs en de regisseur en zo. Daar komen ze aan. Het is Anders Baasmo Christensen, dat is best wel een hele grote Noordse ster.
En Anders Danielsen, Lee of zo, Jutti Loek, dat is die oren. En dat binnen haatrolspielers van de serie. Die liet ze maar wat rossig hier, dikke kop. Ja? Blond hier naar achter, dat is Anders Baasma Christensen. Die speelt in heel veel films. Bezat je de serie in Noors, maar ik weet net precies wat de internationale titel is. Ik heb collega's uit Noord-Duitsland, van Lübeck bijvoorbeeld, die hier komen. Want die doggen ik een soort Noords filmfestival in Lübeck. En zij zoggen dus krek als mij hier die nijste films. Maar de hashtag programmeurs van Grote A-status festival, zoals Sundance, Tribeca. Dus ja, het komt echt uit de hele wereld eigenlijk. Als een mens iets galt, is het een deur die opent zich in de ziel. Heb je gewerkt in Oslo? Nee. Heb je gezien Oslo? Het komt in je hoofd, het neemt over. Fuck met dat. Heb je begonnen te roten met tijden? Begonnen te waken op steden zonder te herinneren hoe je kwam hier? Zonder te weten wat je misschien hebt gedaan? Het blijft maar verder. Het is weer heel mooi maken, heel goed ding, goed acteerwerk en wel redelijk spannend. Maar ja, het is de eerste aflevering, dus ik met dat dan, ik zit er nog krek net helemaal genoeg in, zeg maar. Ik zou het heel graag verder zien. Hey, excuse me. Hi. Beda, nice to meet you. I'm from a festival in the Netherlands. Okay. And I just saw your film Harajuku as well, which I really loved. So we've invited the film in to our festival in Leeuwarden. That's great. And I think it's all okay with Stine. I emailed her. Okay. But we would really like to invite you if you're able to come. Okay. So, when is it? It's in November. It's from 6th to 10th of November. Okay. In the north of the Netherlands, in Leeuwarden. So if you're interested and you're available, it would be really nice. Sounds really nice. Yeah? So nice. Yeah? I don't know now. No, of course, of course. So can I give you my card? And yeah, maybe we can. I can write you my email address. Oh, that would be great. This is my card. And then, thank you. Are you going to the press dinner? Or no, we're going have to have a different dinner with the casting crew. Yeah. Okay. Have a nice evening. Yeah, nice to meet you. Congratulations with your premiere. Binnen appels en parren vanzelfs. Films uit begeleidst Noorwegen of Finland. Maar toch, bestaat er net zoiets als een maatschappelijke dealer? Wat typeert nou die Nordic cinema? Also die Skandinavier proberen immer sehr gerne Sachen aus, sind auch etwas extremer. Und auch mit geringen Mitteln machen sie oft Filme, die sehr überraschend sind, die eine ganz andere Perspektive haben, als man sie vorher gesehen hat. Also das ist ein Kino, das immer wieder überrascht. Und ja, auch erstaunt. Films from here are character driven. The story is important, but the story is created by the characters, not characters put into a story. And that's a big difference. Vielleicht liegt es daran, dass es zu vielen Zeiten des Jahres dunkel ist. Ich glaube, in Nordeuropa gibt es sehr viele gute Geschichtenerzähler. Und sie haben das große Talent, Geschichten zu erzählen, die häufig auch von sehr besonderen Menschen handeln. The role of nature is crucial and also the people's the characters involvement in nature. Nature has always been important to the Nordic, you know, the weather which changes all the time, the climate, the danger of the things. We have all that. Yeah, Norway and Sweden are a bit similar actually. But Finnish they are more they are very I feel that they are the most different from Nordic people, actually. They are their own, and we all grew up with the Finnish movie theater in the TV. And it was like old men naked in a sauna. Disturbing for a young mind. but some of that is still, it's still in movies today from Finland. And of course, latest you had a series of Nordic noir, as they call it, with a lot of crime scenes, and it's always a bit, you know, but also like down-to-earth thing.
like Aki Kaurismäki. Yes. Wow. Strange mind. Strange mind, yes. It's a lot of strange minds in Finland. Hoe stiert het met het noordelijk DNA van Friese filmmakers? Mirjam de Wit wennet in Amsterdam en in Rehel. Ze maken een aantal films voor tv en de drama-riege De Keet. Rutger Veenstra verhuizen van Amsterdam waarom naar Huns, de twa kenelkoor van de filmacademie. Rutger maken al een peer kwarte films voor televisie. Vliene hier woon hij de filmkick van het Noordelijk Filmfestival. Een jildbedrag om een kwarte film te maken. Nooi de Doens is krekkleer. Ik merk dat ik heel steeds stiller word in, aha, ja. In wat voor film is het natuurlijk super, ja, want hoe minder we, hoe beter. En dat is wel iets van mijn achtergrond. Ik kom zelf van een borkerij. Nou, dat weet ik net een plek. Ik ben al heel veel met taal bezig. Hè. Ik peer word en dan moest het begrijpen. Ja. En het wordt gewoon beter. Het beeld wordt komt veel meer lading in, komt veel meer rochting in, veel meer pointen. Wat voor mij een heel groot ding is, is dat ik heel vaak de omjouwing gebruik als een soort personage. En dus dat ik eigenlijk altijd de meesten in een film, de personages ten opzichte van hun omjouwing zie en dit. Merk ik op een gegeven moment. Want ik hoor altijd heel erg van, dat is precies maar wat wierde films en dan de personage iets dichterbij. Maar als ik de omjouwing scherp heb en als die duidelijk just. Omdat die volgens mij al zo'n invloed heeft op degene die op dat moment stiert. Mirjam maakte de film Op de Dijk over de cafébron in Volendam. I have to go. Are you going to be okay? Ben je vroom? Is dat zeg? Ik heb er gewoon niks van. Ik weet vanuit het Fries hoe belangrijk het dan is dat die taal echt klopt. En voor mij wie dus ik de grootste vuurde ook wie daar de première in Volendam. Om te zien dat mensen het echt pikken. Wat we allemaal taalcoaches, alle gedien hier. En ik was het spulbloes pikken. Want als acteurs heel erg hun taal nadenken moeten, dan gaan ze gewoon wom in de spiegel. Waarom doe jij nou altijd zo? Waarom doe jij nou altijd alsof het niks is wat jou is overkomen? Ach. Hoe kun je daar nou over liegen? Hangt het die dramatische? Alle mensen, de hele wereld, die har et lille mørkt rum inden i, som de er bange for. Jeg vil gerne have, at jeg skal være bange for. Jeg
kvindes hjerne er som en labyrint. Og hvis hun får lov, så trækker hun dig igennem alle de mørke kroge. Er du med? Har du nogensinde været forelsket? Ja, heftige film, maar het ding mij eigenlijk niks. Dat je op een gegeven moment vielen dat je heel waar de film beginnen te zuchten en moeite heb je eigen niet te horen, dan, ja, dan weet je eigenlijk ook nog. Ik weet net wat ik ermee moet. My name is Tonje Heidersen, if I didn't say hello to you all, and I'm the festival and programming director, and I'm so happy to have both a lot of producers and a lot of literary agents present. This is the third edition of Books of Taugesund. The literary agents will be sitting at the table and the producers will move around every 15 minutes. That's why I say it's Nordic, because I think only Nordic people are able to do this sort of thing. It's set in 2058, a dystopia is quite, you know, big thing in the recent years in the literature field. It's set in Helsinki after the Civil War. When we talk about Scandinavia or Nordic countries in general, I think they always expect some sort of a contradiction between very dark and very peculiar sense of humor and very peculiar way of expressing yourself, because I think that's maybe common for many Nordic people in general, not to be too verbal. Adwind programmeert Lietse Smoeke filmfestivals in de donkere dagen op Vlieland in het meest noordelijke filmhuis van Nederland. Hij draait dit hier alleen nog maar films uit het noorden. Dit is een Noorse film, Out of Nature, over een man in een existentiële crisis met zijn mannelijkheid, met zijn vaderschap. En die gaat volgens mij gaat hij een weekendje rennen en hiken door de natuur. En daar wordt hij nogal geconfronteerd met zichzelf. Dan zien wij de naakte waarheid. In Hollywoodfilms zie je vooral naakte vrouwen. In Scandinavische films zie je de piemels vrolijk wiebelen, zeg maar. Wat je eigenlijk heel vaak ziet, is dat in Scandinavische cinema één iemand gaat botsen met een systeem. En dat heeft ermee te maken dat in Scandinavië is collectiviteit, gemeenschapsdenken, is heel erg belangrijk. Je dient als individu bij te dragen aan die gemeenschap. Nou, dat doe je bijvoorbeeld door heel veel belasting te betalen. Die percentages liggen veel hoger dan in Nederland. Daar krijg je ook een hele hoop voor terug. Je wordt van wieg tot het graf, zeg maar, verzorgd. Alleen dat collectieve belang, dat wil wel eens botsen met jouw individuele belang. En dus zie je vaak in films dat de hoofdpersoon of gaat botsen met de staat, het dorp, de kerk of de familie. Allemaal één persoon tegen een grotere groep. En dat is, denk ik, ook iets wat een Fries publiek aanspreekt. Veel gehoord woord is de laatste jaren Minskip. En dat kan ook wel eens beknellend zijn. En je kunt ook je eigen doelen hebben die niet overeenkomen met die Minskip. Nou ja, dat levert conflict op. En conflict levert film op. Hij wil dat leven skal bli noe anna. Og nu har de muligheten. Een screening van afstudeerfilms van filmacademische. Vast een film waarin je heet.
Vizuri sana. Net wie in OCD-films van 20, 30 minuten of zo. En ja, het weer wel verfrissend. Wel een leuke film, Peer. Toen zie ik een hele mooie van Famke wat integreren moest die Zweden en een baantje vindt, maar ondertussen zich zwaarder maken door een hoid die in een asielzoekerscentrum zit, denk ik, en dreigt het om u te zetten. En dan moet ze zwaarder voor een oudere man. Einar, det på tide å ta pillene dine nå. Jeg har fått en veldig streng beskjed om at du skal ta to piller hver kveld før du legger deg. Det gjelder ikke. Det vet du. I think also that you have a lot of good films coming now from people who's not, you know, not originally from Norway, but moved in and then see this in a new way and see that there is a different Norway than the ones we used to have in the 50s and 60s. And of course, Norway has changed and the world has changed. And I think you have a lot of interesting topics in this meeting with, you know, something old that you left behind and something new that you arrived to, and you're kind of in the middle and you need to find your own place in the world. De Scandinavische film brengt voorop als het gaat om het onderzoeken van de mores en vragen van deze tijd. En ik wat betreft de genderagenda, had Scandinavië een voorsprong op de rest van de wereld. Well, I wrote it, yes, but it's based on a Faroese legend. And it's a story about the bird catcher, Esmar, who will lose, according to the rules on the Faroe Islands, he will lose his lease, his land, his home, everything, if he doesn't have a son when he's 39 years old. And he and his wife, Johanna, they have got three daughters, and they have one year left. Escobar. Ach, du sintje wel. Om de leuk als ze werken, zo mama zijn. Het is jongen. Daar valt het. Vi ser likadana ut under kläderna. Står det skrevet om hvordan man lever en søn. Je ziet natuurlijk heel veel sterke vrouwenrollen in films uit die regio. Maar ja, misschien als je een film met een sterke mannenrol wil maken, dat heel lastig wordt dan om fondsen te vinden. So no money because of the gender politics. No, not a penny. And we got that as a reason actually that this story is too much about men, etc., and too little about women. And but don't you understand that that's the thing with this story? We have three women, strong women parts. We have three children who are fighting against a patriarch. That's the story. Oh, we don't understand that. Now, when they've seen it, they say, oh, was that the film you tried to do? Yes.
De slotfilm van het internationale festival is een documentaire over een lokale Noorse muzikant. Een opvallende kar van de organisatie. Finally the night is here and we're going to have the premiere of the film Tearless. Forte fine bloemen, forte fine bloemen, una mercusia. Forte fine bloemen, forte fine bloemen, una mercusia. Extremely original story, yeah. What I really love about the film is it's about this, you know, little man who has won, you know, national awards and he's recognized, but he still, you know, he finds time to mark owls and count the eggs in a nest and walk around and doing the, you know, the pleasure of the little life. And I think that's a really great example that you can make a, you know, full-length feature film out of something that you would never thought could be interesting for the broad audience. Can be very simple things, but if they are true, they are universal. They can be provincial and universal is the same thing. Wij geloven als festival in een ervaring die wij bieden en we hopen gewoon dat nog heel lang bestaat. En dat film ik als kunstvorm ultiem op die manier beleefd kan worden op een filmfestival of in een filmtheater. Mooi relaxe stoel en donker, zonder afleiding, zonder al die telefonische meldingen tussentrog die Stuus wel heeft. En dat is het dan daarna dat ik ook eerst heb, maar de meeste geweest die film samen met Joen heeft. It's a city in the north of the Netherlands. So the name of the city is... No, that's my name. Als naar Denemarken surst en ik naar de andere Scandinavische landen, bijvoorbeeld naar Frankrijk, daar is het belang van cultuur gewoon volle grutter. Mensen vinden het echt belangrijk dat er dingen gemaakt worden, dat je naar de film kunt, je naar het theater kunt, dat er scrum wordt, dat cultuur echt een onderdeel is van je leven. Dat is in Nederland natuurlijk maar, in die landen, beperkt. En dan krijg ik dat sikkeneurige sentiment. Want het kost geld en het is moeilijk en waarom, een linkse hobby. Maar het brengt iets. Het verriekt dus en we kunnen elkaar verrieken. En dat is wel een stap misschien nog die we in Nederland zo een keer naar maken. Ja. Wobbelke. Mijn hert dat trillet mij, het is nin rooi. Mijn weetste wobbelke, het biste mooi. Ik viel ontkrooien leef het mij dert. Mijn gouden engelke, mijn gouden engelke, mijn gouden engelke, du biste in het hert. O, het hert ontvlucht mij bijt mijn eigen troch, ja. Het rint uit mij in dij, het jocht uit mij in dij, het leept uit mij in dij, als ik die sjoch. Ik ken het wezen van dij, zwiert het hier, of ik met sterren leef, of ik met sterren leef, of ik met sterren leef, enkel wier. Help, leefste, al riste mij in dokken kweer, petke mij zwiert het uit, petke mij zwiert het uit. Petke mij zweet het tuut, of ik ben deer.